Goedemorgen, ik ga weer een wandeling doen vandaag en ik ga even kiezen. Het is een wandeling van Wandelclub Opsinjoorke, dat ze hier bewegwijzerd hebben, met vertrek aan het kerkhof in Mechelen. En ik heb hier een eerste splitsing en ik ga kiezen voor dit traject, dus naar de Zavelberg van 5 kilometer 800. Ik heb mijn fietsje meegebracht om het onderweg toch een beetje rapper te laten doorgaan, want ondertussen filmen en wandelen, dat kruipt er wel tijd in. Maar de beeldjes die ik onderweg ga schieten, die krijgen jullie nu te zien in deze volgende video.
Zo, en hiermee zijn we terug aan het startpunt. Ik heb dus de lus van de Zavelberg genomen. Ik moet rechtuit zeggen, dat is een prachtige wandeling. Het zonnetje schijnt dan ook nog vandaag, dus dat is al veel. Maar het is een heel prachtige wandeling, schoon natuurgebieden, dus echt een aanrader. Moest je dus hier in de omgeving komen, komt dan zeker die wandeling van Opsinjoorke eens een keer doen. Moesten jullie ondertussen mijn video's een beetje leuk vinden, duimpje omhoog op YouTube is tof en abonneren op mijn kanaal. Dat vinden we nog veel toffer. In ieder geval toch bedankt dat je gekeken hebt en graag tot de volgende. Dag!